Mijn vader zei me, focus op de kleine dingen, voordat je focust op de grote. Hij leerde me hoe ik mijn rust moet nemen, voordat ik begin met mijn spoken. Hij zei me, schrijf en blijf schrijven, totdat ze over je schrijven. En neem je tijd om je tijd te nemen, dat is het enige luxe in het leven. Mijn moeder zei me, geen waarde aan het luxe leven. Je moet leren om diffuus te leven, je tegenslagen niet als excuus te nemen, en alles twee keer als déjà vu te leven. Ik ben veel vergeten voor 2007. Dubbel leven, ik heb mezelf vergeven. Visioenen die ik nog moet herleven. Zoveel zielen die hebben opgegeven. Ik weet nog dat de jury me voor gek verklaarde. Hoe kan je dichter en dyslectisch zijn? Nu vragen ze me, hoe kom je in al die metaforen? Omdat we dichter en dyslectisch zijn. Er kwam een jongen naar me toe en zei, door jou wil ik dyslectisch zijn. We dragen zoveel liefde, dragen nooit door pijn. Gebruiken vreemde woorden, brengen het dichtbij. Nog steeds is Lauren heel mijn grootste inspiratie. Of ik luister naar oude platen van Otis Redding. Ik weet nog dat de dagen duister waren, ik was onervaren. Maar ik schreef de woorden, bracht de redding. Ik hoop dat ik de kleine dingen blijf waarderen. Maar wel een groot huis voor mijn moeder koop. Ik hoop dat Herl Hari me benadert voor een gedicht in een film en dat je girls wordt in de bioscoop. Ik hoop op een deal met Nederlands Doop. Maar wel onder goede voorwaarden. Ik heb mijn hart getraind om rustig te blijven, terwijl ik communiceer met mijn voorvaders. Ik heb dit al gevisualiseerd. Ik ben de creatie van woorden en water. Ik schreef een poem voor mijn ongeboren zoon. Dus ik ben voorvader, geloof me, je moet in jezelf geloven. Jouw centrum bestuderen als geologe. Want ken je geen principes, word je overlopen. Je wordt leeggezogen, er blijft niks meer over. Ik weet nog dat ik droomde over piramides en mezelf herkende in de hiërogliefen. Want ik ben niet van hier, ik ben van ver hiervoor. Ik ben een farao in spoken word.